by Mr. 300 Momo Production. Lit het allemaal los, lit het allemaal los. Hey, ja, Flow Fever Radio. Oplettings bevind ik mij, mensen versteer me net. Ik kom wel eens wat doen ik kwaad, maar dan vul ik dat per Ik haar een dame bieden hoorn, al is het maar op 10 treat betjeren. En get het heen en weer als een yo-yo. Boende dat we nog wel wat, mij me kwam er binnen. You zei zutje me, zocht me als onvulling of best nog wel verliefd op mij. Ik ben verliefd op die, hard van die. Maar meen ik dat de nek, daarvoor zei ze nachtje me. Kies de tek omdraaien, had ik nog wel van die. Ben ik nog wel vereerlijk op die. Ik ben heel de die, vereerlijk op die. Maar dat budget net op mijn eigen in de broekzak zitten. Nee, sma, kom erbij. Die 9 fretten missen wat op, maar ik doch er niks mee. Wil spelen tot er net altijd vertrouwen is. En waar leidt dit? Ik had het idee dat het twijfels vist te vaak bij die lissen. En ik wat maak continu werk je om mezelf als een dagtaak. Zoals toe, wie er staat, word ik nou. Lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit het allemaal los. Ik lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit oren van me. Ik lit het allemaal los, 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 lit oren van me, geniet je. Ja, dit voor rest de roemte, dit voor rest de roemte. Had het of het toch als een afstandsrelatie. Of het toch als een afstandsrelatie. Maar weer eens dichtbij me kwam er. Echt weer altijd om mijn lijf wennen we bij me kwam er. Ik lit het los, ik lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit oren van mij geniet je. Ik lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit het allemaal los, lit oren van mij geniet je. Hey, ja. En dan geven we nog wat droom, geven we nog wat vjetten. Maar de Frieske hip-hop, maar de voeten in het zon. Al de klasser in de hoorn op het stroom. En ik lit het allemaal even los. Op het stroom zoals het gaat. De techniek gaat net heel en dol vlot. Maar zat mij het dan wel uit. Flow Fever Radio, Dirk Jitter. Even het merchje. Bedankt.